Neem daar de tijd voor. Mocht ze wat veel afgeleid zijn, dan moet je dat iets achteruit gaan. Het mooiste is als het zin heeft, dus focus op jou. Kijk eens zonder handen. Kijk, jij kan het ook. Rustig, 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 rustig. Lala. Altijd excuses. Ik vind jou heel braaf hier. Knappe man hoor. Ah, dat was wel heel stoer. Ja. Was daar nou de winkel? Wat is het? Blij! Blijf af. Goed zo meisje. Af. Kijken. Af. Die wordt wel gecensureerd vanaf de video, hè? Heb je ervoor? Ja, wij kregen niet doen. Ja. In de banden. Even wachten, jongen. Daarna gooien. Schat, kom op. Hier kom ik niet door hoor, joh. Jawel, kom maar. Je doet toch niet voor mijn lol, dit? Jawel. Ah. Zonder geluid is dit, hè? Ik blijf hangen. Oh, hij loopt leeg. Ik ga bijna door. Ja! De hond heeft gedaan, jongens. Oh, ik heb het gedaan. Ik heb het gedaan. Jezus. Pippi, kom maar door. Oh ja, goed zo. Wachten. Hij schat. Ja, trekken. Kom, trekken. Kom, lukt, Ja. kom. Nee, trek me. Pippi.
blijf. Goed zo, meisje. Braaf. Ik heb een rondje. Nou, ga heen, kom. Goed ons best gedaan? Ja, toch? Nee, jongens, Dat was wel leuk. nou, waarom doe je dat? Uitgeputte groep. Ja.